Vandaag staan we in de winkelstraten van Oostburg en de stelling luidt: de Westerschelde-tunnel wordt tolvrij, maar niet heus, het staat op losse schroeven. We hebben er geen vertrouwen meer in. Zeeuws-Vlaanderen hoort er niet bij, dus dat zal wel zo zijn. Wij worden hier achtergesteld, maar van alles. Nog met andere dingen ook? Met andere dingen. De bus gaat hier verdwijnen, zeggen ze. Hey, dan moeten we maar op de fiets naar de overkant of zo, zeggen ze. Ja. Nou, dat zijn we wel gewend van het Rijk, dat ze iets niet betalen. Dus, maar we gaan gewoon verder hoor. Want wat er nou aan het gebeuren is, dat slaat alles hè. Nou, dat is het wel zo'n beetje hè. De toltunnel wordt toch niet vrij, het Rijk wil niet betalen en onze politiek staat er ook niet achter. Zo, goed meneer. En wat vindt u van dat Zeeuws-Vlaanderen zo achtergesteld wordt? Schandalig. We betalen ook onze belasting, dus ik vind dat Zeeuws-Vlaanderen altijd aan denken dat er niet op gelet wordt. Ik vind het een beetje onzin, omdat eigenlijk in ons eigen land dat wij daar in ons eigen land gewoon niet ergens sommigen heen kunnen. Dat vind ik gewoon een beetje raar. De pont terug. Nou ja, die staat terug. Ja. Ja, maar dan liever met waar dat de auto's op kunnen en zo. Hè. Net als vroeger. Ja. Hij boven nog een lekker kroketje kon eten en zo. Ja, dat was het. Dat was het. Maar dat komt nooit meer terug. Nee, Dat komt nooit meer terug.